These riders, this is the last little bit of respite, as you can see the gradient in the top right of your screen, -3%. So it's the last point for riders to move up, to take a bit of respite, to free will, take the last little bit of. Well, that shot there of Julia Schiller. I do like that kit. I do like the name of this team as well. I mean, Beast Mode powered by Rose. Real kind of, you got the Rose and then Beast. It's a real coming together, isn't it? But they've got two riders in this front group in the form of Elisa Haig and Julia Shallow. So two riders in this front group for the newly promoted German squad. Again, 3.1 watts a kilo there, well under 200 watts. So she's going to be sat in the slipstream there. It's kind of, things are steadying up a little bit. You think you can really kind of sense the tension there. The watts per kilo for this whole group starting to drop. I think riders now making sure that they're ready and fresh for what is to come. But it isn't a simple finish. We've seen riders go long before. 2.5 kilometres to go as Clutterbuck and Jackie Godby now move to the front. This is going to be very, very interesting. It won't be long now, Hannah, around a K before they emerge out of these ocean tubes back, and they will have Watopia in their sights again. They will. They'll have to climb out of here as well, so they have that ever so slight elevation to tackle with. As we can see, things getting a lot more tense now as riders from Hino start to move towards the front. Caroline Williams just sitting in second place, and you can just see the washing machine effect almost. Riders constantly coming towards the front, other riders coming round them to try and take their place, and they all know that they need to take this sprint on from the front, as we saw before in previous races which have had the same finish. Mary Wilkinson went for a flyer and was able to hold on until the finish line, so they know they have to be aware of any last attacks, late minute moves from any of the riders. Well, it's Eddie Geese now rolling to the front. Bolt's not far behind. Jackie Godby always making sure she's there or thereabouts. She's been running very, very strongly tonight, the rider from Saris and the Pros Closet. Look out for her. We know how well she can finish in that yellow, white and green kit. We've got four riders from Hino there. Hansen, Huback, Lethbridge and Williams are all there. We've got Lejeune, Dew, Falk and Wilkinson, all from Canyon Esports in the mix as well. Kuczynski is there with Paulus for Team 2020. McIver is there for Movistar. Haig and Shallow are there for the Beast Mode newly promoted team. They've come out back into the sunshine. It's a beautiful day here in downtown Watopia, and in 1.2 kilometers time we will find out who is the winner of this, the opening points race of season 3 of the ZRL. And things are starting to wind up now, and it's the Ionian race team hit the front now, Hannah. Yeah, only 30 riders in this front group, so things starting to get a little bit tactical. Canyon Esports just putting themselves up towards the front. You can just see almost like a lead-out train is forming for that squad in the pink and purple jersey. Saris and the Pros Closet just amassing themselves on the left-hand side with the yellow jersey and the green flags. But where is the team of Hino? They have the two riders, but they're sitting just halfway down the peloton. 700 meters remaining, and it's a rider from Movistar who comes towards the front, wants to try and move herself up as we turn right. 600 meters to go, Matt. 600 meters to go. There's a couple of left-handers, one left-hand turn, then we have a right-hander, then that final meandering left-hander to the finish line. Duncombe is now on the front. Lizzie Duncombe absolutely piling on the pressure here. This little right hand, this is the penultimate term, and Hansen's opened it up. Cecilia Hansen has opened it up. It looks like she's been mobbed. Lejeune is there. De Geeston, Colclough, Lethbridge is there as well, but Hansen still on at the front there for Team Hino. They're just rounding the final corner, under 150 minutes to go. Looks like Godby's coming through, but also McIver from Movistar. The woman in blue, McIver, looked like she might have got that one. We'll get confirmation in a moment, but what it might have been Godby as well, but an absolutely scintillating sprint there. Very, very tight on the line. We will get confirmation in just a few moments' time.
but it looks like it might have been Jackie Godby who took the win just ahead of Beth MacGyver. Absolutely fantastic finale there, Hannah. That race did not fail to deliver. And there it is, confirmation. Jackie Godby takes the win for Saris and the Pros Closet. Beth MacGyver, the first podium in the points races for the newly minted Movistar team. And look at that, another promoted team. Eliza Hag there for Beast Mode, powered by Rose in third place. Catherine Curry there, the first rider home from I Race Like a Girl. Then we have Louise Huback in fifth. Steph Clutterbuck making 2 Movistar riders in the top 6. That really is a top result from them. Charlotte Colclough is there for Vision. Cecilia Hansen for Hino. Courtney Nelson in 9th. And then Linda Klein is there in 10th place for the Cryo RDT. Well, I'm out of breath. They're going to be out of breath. Page number 2 coming very, very shortly. But an absolutely scintillating wing by Jackie Godby. She timed that to perfection. Opened things up, went round Beth MacGyver. We will get a slow motion replay in just a few moments' time. But there we go. Lejeune is in 11th. Then we have Barbara Frisch, another rider from the Ionian race team in 12th. Caroline Williams there for Hino in 13th. Lizzie Duncan, Audiella Verhaeren, Bexy Jew, Megan Armitage, Rachel Lieberman, Julia Schellau, and then Kristin Falk rounding out the top 10 there for Norway and Canyon. And you can just see the other riders there, well, over a minute and a half down. But and there's your final 30 riders, all scoring points towards their team. We'll leave our producers and our mathematicians, Hannah, to work out the exact points. Oh, no, we've actually got the points worked out straight away. It's going to be very, very close, I think, at the top. But remember, Team Hino were looking good. Let's have a little look at the final finish line points. Jackie Godby, we know that she would get 50 points there. 10 points to the clear for Beth MacGyver, and you can just see how the points tally favours the riders at the front end, unsurprisingly. Curry, Huback, Clutterbuck, Colclough, Hansen, Nelson and Klein there. And then from that point onwards, the riders scoring 1 increment points. So, Hannah, a wonderful race, a kind of tactical finish, but we've been very, very quick today. Sorry to cut across you again, Hannah. We are getting the team points up on the screen, and this will give us, well, the winning team on the night. Which team has accumulated the most points? It is as simple as that. We almost need a little bit of a drum roll. But there it is. Hino Racing Team. They do it again. Well, there we go. Hardly a surprise, I guess. But Hino Racing Team, well, shows how much those points out on the road in the race counted. 128 points to the good. Saris and the Pros Closet, a very solid second place with 98. Movistar there in third. I think they're going to be very pleased with that with 76. Beast Mode powered by Rose, they're going to be very happy as well with 70. Then we have Canyon Esports in fifth. Ionian in sixth. I Race Like a Girl in seventh. Cryo RDT there with 45 points, equal with Vision, and then rounding out the top 10, Team Swedish Zwifters with 25. Moving along to page 2, 11th Team 2024 with 20 points. ATP are there in 12th with 11, and then rounding out the top 13 teams to have scored points, Ensured, powered by Pedal Power with 5. And the other teams did not score any points, so that's just the top 13 teams, all scoring points. Well, Hannah, a breathless finale. I will hand over to you briefly. A wonderful race there, but we knew, or we kind of thought, didn't we, Hannah, that those points out on the road would make a difference, and they certainly did today. They certainly did. And for me, when you look at those finishing points, how much of a difference also the finish line points make a difference. Movistar E-Team had 4 points, so they were 50 points behind Hino at one point. And you can just see how vital the points were that Beth MacGyver and Steph Clutterbuck picked up to finish in the top 10, to close that gap and to finish third overall team on the night. So really, it shakes things up in the team standings, but it certainly makes the racing out on the road very, very hard fought and very exciting, I might add. It was a great race. It really was good. We thought that the people would change their tactics as we suggested, and as we thought. Hino out of the gates, making it very, very aggressive, scoring a ruck of points early on, almost like as an insurance policy to get those points in their back pocket. And although they didn't finish super high on the night in terms of the top 20 results, they had enough in the bag. And I think it's food for thought. A lot of teams are going to be thinking, how on earth do we play Hino? Because whatever permutation the ZRL throws at them, they adapt so quickly. It's kind of frightening, isn't it? Scary how well they adapt to whatever is thrown at them.
It is, and they obviously come into each race with a solid game plan, a tactic, and they're able to change the tactic on the road as well, as you would do in IRL. So a tremendous result for Hino, and great to see our newly promoted teams up there as well, especially Beast Mode powered by Rose and the Movistar E team. Indeed. Well, Hannah, it's been great having you alongside me. Again, if you want to drill down a little bit further into those results, please do head to Zwift.com/Zwift Racing League, and you can find out all you need in relation to results and, as I mentioned before, in relation to what's to come this season. And you can have a look back at seasons previously, look at the action as well. There you go, Zwift.com/Racing League. Hannah, we'll see you a little bit later at the back end of the programme following the men's. But without further ado, it's time to welcome on to the hockey Mr. Dave Towle. Dave, some breathless racing there for the women, but maybe that sets the scene a little bit for what's to come in terms of tactics for the men tonight too. Yeah, I completely agree. Take a note from Hino here, guys, and participate in every one of those bonus sprints. I don't think that any team, Matt, has the luxury of being able to say, we'll put our eggs in that finish basket and just play for that. Because even if you put 3 riders in the top 10, I mean, look at Movistar. There, they did a really good job, 2nd and 6th, and they still end up the 3rd team. That came down to Saris, the pros closet. They were very active in hunting for those bonus points. That's the game changer out here, Matt. It's going to be an incredibly exciting race, and the cherry on top of the cake is certainly going to be a sprint finish out here. So, all right, hit the reset button here. Same course, a lot of the same dynamics at play. So I'm going to expect a very, very exciting 38K out here, Matt. I do agree, Dave. But before we look at the men's race in a bit of detail, what's in store for them, should we cast our mind back to the opening team time trial of season 3 in France? Welcome back to season 3 of the Zwift Racing League. It is a team time trial. 24K today, 133 meters of climbing. Beast mode powered by a Rose team. This is our first view of the Movistar esports team. This is Team Swedish Zwifters here. They might be down to 4 here. Restart are already looking at the power here. Team draft. The men in red. Zwift Warrior Cycling. Callas, a real mighty, strong team. Legion of Los Angeles. Looks like they've actually lost Sam Bourbon, so not a great start. Canyon, all 5 riders together. They are hitting very, very high speeds. The Zwift Warriors coming in. The big question is, Dave, what can Canyon do here? And it's Kirkmare who have taken the win by only 3 seconds from draft. Saris in the pros closet in 3rd place, but look how closely packed these teams were. Wild, wild way to start week 1 of 8 here for the ZRL. Well, it really was a spectacular opening round. Of course, it was the team time trial. Now, the results have indeed been finalised. And to check out those results, please do head to Zwift.com/Zwift Racing League. And you can pick the bones out of what was a very, very interesting opening round. And you can also look back on seasons past and what's in store for the riders this season too on that website. So, Dave, we've got 21 teams taking part tonight. 4 should I say, newly promoted teams. But out of the squads racing on this course tonight, which 3 should we really be looking out for? What teams are your picks on this course here on the Beach Island Loop? Yeah, it's a great question, Matt, because there's a lot of individual riders sprinkled amongst all of these teams that have a shot at the outright win today. But what team is going to have that combination of riders that have the ability to pick up the bonus points? Well, and be involved in the finish. Callas comes to mind for me, that Norwegian squad. Harvard is Gelnus here is one of the top riders in the league and is certainly a strong finisher. So he'd certainly be the rider I'd look for in that top 10 when it's done and dusted. But all of these guys are
including Christian Ofdal here. This is a rider that should be picking up some key bonus points for Callis Esport Racing Team out here today. So absolutely, they're going to be in the mix. The next team I'm looking at really should be no surprise. PO Auto Ceramic Speed. This is a tremendous team with depth. Now, they've not only had success at the World Championships, Michael Knudsen has been an Everest virtual world champion, but on this team today, it's going to be a Jeppe Falk. We don't have a picture of Jeppe because he's so fast that he's really just a blur, to tell you the truth. No camera is able to capture an image. But Jeppe is a wattage monster. Canyon is the final team that I would look at, and this is just based on the body of their work. I mean, not one of these guys is what I would call a wattage machine. All of them, though, when you combine them up as a group, are going to be a part of the conversation. That's been the secret to their success, Matt. These guys will all be scoring points throughout the day. Lana Viasen has been one of the most consistent riders in the league. So that's a look at the teams to watch. Again, it's going to be a wild sprint when we get down to it. I'll throw it back to you, Matt, as they're going to be out on course here in just a matter of seconds. They certainly are. They are underway. Well, they're just rolling out. Almost perfect timing there, Dave. They're underway, and they're going to start 3 laps of this. Welkom bij de tweede scratch-wedstrijd van de WTRL Premier League. Vandaag staat er een vlakke wedstrijd op het programma. 3 ronden, Beach Island Loop. Ik lijkt het een gemakkelijke wedstrijd, maar ik heb ze zelf net gereden en ik kan zeggen, het gaat pijn doen bij iedereen. Het is niet zozeer de uitslag die telt, maar onderweg ligt er ook een sprint waar heel veel punten te verkrijgen zijn en die punten zijn wel belangrijk. Bij een scratch-wedstrijd is het niet zozeer de uitslag die telt, maar wel het totale aantal punten van de ploeg. Met andere woorden, onderweg moet er zwaar gesprint worden en daar moet je dan proberen van te recupereren, terwijl het tempo nooit gaat stilvallen. En na 3 toeren voel je dat wel. En dan is de vraag of dat er nog een eindsprint in zit. Je gaat dus keuzes moeten maken ook onderweg. Onze ploeg vandaag bestaat uit onder andere... Even piepen, want het is een beetje last minute allemaal. Sowieso Annie Koman, onze sprinter. Die verwachten we zeker vandaag. Stefan van Aalst, ook altijd snel. Een van de vaste waarden van ons team. Eens kijken, ik denk ook Michiel Loffermans meedeed. Joni de Bok, die doet ook mee. Michael Apers, die doet ook mee. Terug uit blessure. Daar verwachten we toch ook stilaan van. Die is terug in het goede vormpeil aan het komen. En dan normaal was er Jasper Paridans voorzien, maar die heeft last minute nog moeten afzeggen. Dus die is vervangen door de Kok. Excuses dat ik het niet weet, maar zoals gezegd, het is een beetje last minute dat we alsnog de wedstrijd gaan verslaan. We zelf ook net gereden, dus het was een beetje snel. Letterlijk tussen de soep en de patatten. Maar we zijn dus vertrokken. Eerste ronde. We zitten rond de vulkaanterrein. Het lastigste stuk gaat er dan ook zo meteen al direct aankomen. Wanneer we wegrijden van de vulkaan, gaan we op het offroad gedeelte komen. En na het offroad gedeelte komen we in de Italian Village en daar begint dan al de tussensprint. Daar gaat het al heel belangrijk zijn om die punten te pakken. Rechts zien we Gianni Koman goed voorin zitten. We hebben nog wel even, we moeten nu eerst de vulkaan nog door. Dan gaan we ervan wegrijden. De wind komt eraan binnen een 3-tal kilometer. Ik ben benieuwd of dat Zwift onze jongens ook eens in beeld gaat tonen vandaag. Vorige week was er de ploegentijdrit. Al bij al, als we nadien geanalyseerd hebben, mogen we nog zeer tevreden zijn. Het ging helemaal niet zoals dat we het wensten. Eén jongen kon niet vertrekken wegens technische problemen. Een andere had niet zijn beste dag. Dan na 1/3 van de wedstrijd de rol lossen, dus schoten we nog met 3 man over. En Warempel
konden we nog altijd de 11e plaats vasthouden op 20 ploegen met slechts 3 man. Dat is toch wel sterk gereden. Maar we hadden zelf meer verwacht. We gaan er alles aan doen voor dat ook te tonen dat we veel beter kunnen dan dat. Hopelijk kunnen we dat vandaag al rechtzetten. Zaken nemen geen keer, dus kijken we vooruit. Ondertussen zijn we in de kleine afdaling naar de vulkaan. Dan gaat de gravel er stilletjes al aankomen. En u gaat zien, ze gaan niet wachten tot de sprint. Vanaf dat ze op het offroad stuk komen, gaan ze versnellen. Gaat u allemaal de rode cijfers wel zien. Het is niet zozeer een 30 seconden inspanning, maar het is meer een 1,5 minuut inspanning die je in de benen moet hebben. Je moet en de gravel hard kunnen nemen en boven komen. 10 seconden proberen naar adem te happen en dan nog eens 30 seconden gaan sprinten. En na de sprint dan nog zien dat je niet laat ringeloren en dat je niet achter een gaatje valt waardoor je bijvoorbeeld de kop mist. Lijkt dus makkelijk zo in die groep, maar geloof me, dat is het alles behalve. Nu bijna beginnen aan de gravel. De camera een keer draaien gaan we het zien. Dat de toren en de poort naar de gravel opduiken. Voilà, ze gaan draaien. Beetje. Ja, de bulldozer power-up. Ik zie dat Tom de Smet daarop reageert. Maar in de Premier League is er geen bulldozer power-up. Dat gaat het iets realistischer maken, want die was inderdaad wel verschrikkelijk. Zeker als je die niet had. Een renner die het hazenpad probeert te kiezen. Het is een tactiek, maar dat lijkt me toch wel sterk voor dat nu nog tot aan die sprint vol te houden. Ondertussen zijn we op de gravel. De gravel is zo 500 à 600 meter met wat bochtjes. Gaat ook bergop gaan zelfs. En dan gaat u wel zien, vanaf de eerste bocht die naar links gaat, gaan de rode cijfers, voilà, ziet het ook al, gaan beginnen opduiken. Dus het gewoon letterlijk naar boven sprinten, boven komen, naar adem happen en verder sprinten. Zit hier een van onze jongens, Joni de Bok. Onze nieuwe trui. Stefan van Aalt zie ik daar ook, Mathieu de Kok zie ik daar ook. We zitten hier nog goed, voilà, we zijn nu in de Italian Village. Kasseitjes, nu is het even happen. En zo meteen binnen 100 meter komt er een linkse bocht. Die is er hier. Dan gaat de sprint al beginnen. Hier gaan we weer de rode cijfers gaan zien. De sprint duurt ongeveer 21 seconden. We zijn eraan begonnen. We kijken, ja, ik zie hier twee van onze jongens toch goed voorin. Van Van Aalst is dat, zie ik. Van Aalst, vierde. Kan ik komen, negende denk ik, zo te zien nog. Direct kijken, ja. Van Aalst, vierde, Janicoma, negende. Allebei in de punten. Dat is goed, dat is 9 punten samen. Het is een ploegenwedstrijd, dus de individuele punten zelf telt zo niet. Het is beter van veel jongens in die top 10 te hebben. Dat is beter dan dat je 1 man hebt op de 5e plaats die 6 punten pakt en dan niemand meer. Wij halen nu 9. Ik weet niet of dat ze ook zelfs een klassement gaan laten zien, een tussenstand. Van de ploegen dan. Ik denk dat we dan ook wel ergens top 3 al staan nu. Na 1 sprint. Nu is het een tijdje rustig. Tot als we weer aan die sprint komen. We gaan daar zien. We staan inderdaad samen derde. Callas. Mooi.
Het lijkt hier heel rustig te gaan, maar als je naar die wattages ziet, dat is heel de tijd 4,5 tot 5 watt per kilo. Echt heel op het gemak zit je niet. Je ziet ook al een paar kleine splits daarachter van mannen die moeten proberen terug te komen. Dat kost krachten. De wedstrijd is wel makkelijk in te delen. We gaan 3 keer die sprint rijden. Dan op het einde doen we de finale sprint. Voor de rest gaat u hier vooral het peloton zien rijden. Al die jongens zijn natuurlijk heel goed aan elkaar gewaagd. We zitten hier in de Premier League. Allemaal topatleten, goed getraind. Voilà, we zien ook eens de status van Johnny de Bok hier op beeld. Een van onze jongens. Vooral een beetje aan het puffen en blazen. Ziet dat het niet echt van harte is, ook al rijden ze zo in groep. Mooi. Filteren Joni nu ook uit het peloton. Hem beter in beeld ziet. Nog een keer ons nieuw tenue van de topteam. Hartslag 156. Gaan we de tunnels onder het water induiken. Richting de aankomst en dan zit de eerste ronde erop. ...11 minuten onderweg, dus ik denk dat we een dikke 15 minuten per ronde gaan rijden, dus een 3 kwartiertjes deze wedstrijd. Rekening houdende dat het helemaal niet gaat stilvallen. Vandaag is het dus echt wel voor de sprinters, maar ook wel voor de echte punchers. En dan spreken we over de mannen die zo de 1 à 2 minuten punch in de benen hebben. Die van op de gravel kunnen aangaan en het kunnen volhouden tot aan de sprint. Het zal sowieso ook een grote groep zijn die naar de eindmeet rusht. En die Koman zien we nog altijd goed daar. Kop blijkbaar. Van Aal straks ook de top 10 binnen. Sowieso nog 2 jongens die er goed bij zitten. En ik verwacht dat onze andere jongens er ook nog wel goed bij zitten. Ik zag Johnny de Bok daar straks in beeld, dus die zit ook in deze groep. Moet dat nog niemand zich heeft laten ringeloren achterin. Nu is het gewoon weer even wachten tot als we terug aan die vulkaan zijn. Terug de sprint gaan hebben, voor de rest gaat er niet veel gebeuren. Ik denk ook niet dat we heel veel aanvallen gaan zien, want iedereen weet wanneer je aanvalt dat je gewoon je doodvonnis tekent hier. Echt wel al je energie in die sprint moeten steken. Dus even wachten. Sprint.
crack the code if you're a team like Canyon or a team like Legion of LA. This is a tough day. I mean, we've talked about the fact that, there are horses for courses in racing. And today's a sprint day. And if you've got a team that has a couple strong sprinters, this is your day. You better make hay when it's in the field, because next thing you know, we're going to be back in team time trial mode where your team may struggle a little bit. So if this is your day, you want to make every opportunity you can pay off for you. So taking a look at this group, Matt, another thing that's noteworthy here is these athletes, and the percentage of difference in ability and talent is so small at this point that you don't see guys getting dropped like you would in some of the lower divisions. They can hang on. They can stay in the draft. It's just they can't participate in the sprint. Exactly. It is very interesting, the kind of numbers, as you said, the extraordinary numbers it takes to kind of win a sprint at this elite level is quite phenomenal. And almost you think, well, because I can't compete, I'm just going to have to wait, and when the race kind of gets naturally attritional, almost for that natural kind of selection, as we look at Cyber and Welling here. Ryder looking pretty comfortable. The Dutchman there setting up just on 4 watts there, and then look at the draft saving there. The first time we've seen this on the men's race here. The draft saving is basically how much this particular rider is saving in watts, as opposed to the rider that's just sat right on the bunch, on the front of the bunch, and taking all of that wind. So the optimum place, as you well know, Dave, to sit, especially in a bigger group, is towards the back end in the middle of this group. And we've got a rider that's just chipped off. Well, Bruce Bird, the Canadian, has flown the coop again for team at draft. He's a rider that's done this before, but he's going very, very long, just coming up to the end of a lap number 1. So 12.8 Ks will have been done when he takes the line for the first time. This, of course, is our first glimpse at the approach to the finish line. But we've seen Bruce Bird do this before. But hey, this is a bold, bold move by the Canadian in the red with that big D. Yeah, as they say in Canada, Canuck up, and that's Big exactly what Bird is doing. This is a very strong rider. I have a feeling, Matt, this is a one-play for 10 points right now. His advantage is 4.5 seconds here. I have a feeling that he's going to pot commit here, push all the chips into the middle of the table and see if he can get those 10 points. So right now they're coming fast and furious, though, as they start setting things up. But Bruce Bird doing a really good job. He's flogging himself like a rented mule right now. Look at this effort as he's up out of the saddle. Great job by Bruce Bird here, animating the race. It takes a brave rider, Matt, to attack out of this field. Well, I mean, these are the riders that make bike racing in real life or in the virtual world. You need riders to take a risk sometimes, to gamble. That's what, and it's riding with real panache there. But as you said, it's going to be hard to hold off the might of that group, which is moving very, very quickly. We're just moving away now from downtown Watopia. This is this nasty little drag. Just go through the kind of rock archway before we swing a right turn and head back towards the volcano. But he's holding them at 4.4 seconds. But the big question, Dave, as we well know, at what cost? Because over this little drag here, he's putting out 7.3 watts a kilo, which we know it's going to take a superhuman rider to sustain it. But you've got to doff your cap to the Canadian, because he is, week in, week out, he is unafraid and nearly caught them unawares a couple of back in season 2 into the center of the volcano. Do you remember he went with about a K to go, got caught with only 200 meters to go? But I think you're right. I think this is a long play to try and get those points, and he's having to work very, very hard indeed. Well, win, lose, or draw, Matt, this is the kind of rider that makes racing so much fun, as he's going to give us a bit of a storyline here through the second chapter of the race today. I mean, he's all in. I mean, completely committed here. And as it goes up to 7 seconds or close to that, you start wondering, when do they fully engage in the chase, or do they write this off? Do they let the draft rider have the 10 points? Because, Matt, I don't know that I'm going to put 2 riders on the front right now to chase back one when second place is 9 points here. That's not enough to make it worth burning a match, to tell you the truth. I would let him go. I agree. Especially they're a team. I mean, Drotha is a very, very solid team. They wouldn't occupy this Premier Division if they weren't a solid squad. But they're a team that kind of are solid performers rather than spectacular. But I think they're going for these kind of points early on.
And given the points that have been scored at the moment, Draft hadn't scored any points, so you wouldn't have thought it would affect the kind of equilibrium overall, but it is providing a good opportunity. But the gap is starting to come down a little bit, but look at that, still pushing out 6.6 watts a kilo as the other riders just rotate and drift to the front, keep that speed kind of high. This is an amazing performance. He's only got a couple of Ks to go now. He's just rounding the back of the volcano, heading into the volcano, a place that he knows very, very well. Then they'll drop back down. And I think it might be the approach to this intermediate sprint that could be the death knell for this rider, because it's that gravel sector, as we well know, Dave, it kind of... Team Bruce Bird, die al een tijdje alleen probeert. Met een maximum van 5 seconden. Ondertussen teruggebracht naar 3 seconden. Zitten in de vulkaan al terug. Het is nog een stukje tot als we terug op de gravel komen, dus ik denk niet dat dat goed gaat komen. Daar komt de gapende mond van het peloton. Rekening houdende dat op de gravel al de cijfers in het rood gaan. Hem zo voorbij vliegen. Dan nog moeten rappen voor nog eraan te hangen boven. Maar al bij al wel mooi dat we zo'n jongens hebben die toch iets proberen. Alles terug te samen. Meteen hier bocht naar rechts nemen, bergaf. Kinder aan de overkant van het water gaan we er weer aan beginnen. Een grote groep. Maar op het tweede stuk nu gaat het sowieso weer scheuren. Het is toch een beetje ogen uitkijken en zien dat je niet laat vangen. Achter een scheurtje zit, mee je lost. Punten zijn belangrijk, maar natuurlijk aan de finish liggen er ook nog heel veel punten te rapen. In de kopgroep blijven is toch wel redelijk belangrijk ook. Keuzes maken. Een goede 5 à 600 meter gaan we doen. Splitsing. De boogjes. Hinder in de verte ziet u een torentje. Daar begint het. En is benieuwd. Onze jongens een beetje zien straks. Hier 2 zitten. 18. 16. 187 is het. Tweede nummer. Grote paal begint de gravel. Eerst nog een stukje vlak. Komt er een linkse bocht. Dan begint het ook bergop te gaan. Ziet het ook ginder in de verte. Waar ze naartoe moeten een beetje. Nog heel even varen. Vanaf de linkse bocht gaat komen, dan gaan ze eraan beginnen. De rode cijfers gaan weer naar boven komen. Het is nu ongeveer 3%. Pakken we enkele lusjes. Blijven bergop gaan. Moet hier echt wel mee voorin blijven zitten, anders spelen Sevens al niet meer mee boven in de sprint. 8 watt per kilo. Gewoon voor voorin te blijven. Af de gravel. Italian Village binnen. Een heel klein stukje. En vergeet ook niet, ook die kasseitjes geeft een rolweerstand. Het bolt hier niet echt prettig. Dat stopt daar pas in de bocht en na die bocht is al de sprint daar. Zitten allemaal weer klaar. Die Stefan van Alst heel goed voorin, tweede plaats. Zeker mogelijk, ja, we gaan eraan beginnen hier.
Stefan houdt goed zijn 5e plaats vast voor de moment. De plaats. Nee, dat niet denk ik. We wachten. Ja, toch wel. 9e plaats. Goed. 2 punten. Nu proberen we een beetje te bekomen aan 5 watt per kilo. We wachten nog even af op de tussenstand voor de ploegen. Gaan we nog in die top 5 zitten. Niet vergeten, de winnaar pakt 50 punten strak aan de meet. Denen gaan leiden, denk ik. Ja, Denen op kop. Altijd mooi 5e. Dit kunnen halen of houden. En dan strak een hele goede eindsprint. Dan zit er nog heel veel in. In ieder geval, we doen mee. Dat is leuk. Ik ga terug de commentaar even geven aan de Amerikanen. Want we gaan nu terug even een rustigere periode in. Als we weer aan de sprint komen. 1 points already for PO Auto's ceramic speed, and that's as good as at the finish line, about a 7th or 8th place. That certainly is. We're going to have a look at that sprint again in an action replay. They left it very, very late indeed. There's a few riders to kind of made it hard on the approach up the S's, but this was the moment that they crossed the line. Just see that here, another little camera angle there. Second place, you could just see there for Vidar Mel. And then the rest of the team, a few little gaps, a few little fissures starting to appear, but that means that PO Auto ceramic speed, as Dave illustrated there, in a very, very strong position. And remember, there's still another sprint to go, so still another 10 points on offer next time through before we hit the finish, and more points on offer on the finish line as well. Remember, 50 points for the winner, 40 points for second place, then 35, 30, 27, 25, and then from 6th place down to 30th, the points are there are 1 increment points all the way down. So still a lot of points on offer, but there are some teams now, Dave, some of the favoured teams in this league now have got towards the back end of this race, have got a lot of work to do. And I'm just wondering if there is some overarching plan that the teams are kind of happy, I say happy in inverted commas, but they've got a plan that they're kind of sticking to and are really going to try and shake things up a little bit later on. This is really, really fascinating. This hasn't gone, Dave, like the way I expected it. I don't know how I kind of really expected it to go, but I didn't expect some of the biggest teams on the platform not to have scored any points. They've got a lot of work to do. They may actually be gambling here. This is fascinating. There are a few teams that will be petitioning to see more stages like this, and this is really a great example of the range that we could be seeing in the ZRL. I really think that today will stand out. We're in with the Austrian rider now, Stefan Kirchmeier. Stefan has built up a huge support system around himself and the Kirchmeier sports program there. Most of the riders are German. There's that nice mix of Austrian and German riders on the team, but Stefan should be proud of what this team has been able to do. Is he is sitting right in the sweet spot there, Matt. I really like how this illustrates. We've been talking about draft savings. Well, you're not going to do too much better than Stefan is now as he settles back in. His team has been participating in the bonus sprints and more than keeping their head above water. So you make an excellent point, Matt, about this
storyline today hasn't been so much about the teams that are scoring points, but the teams that haven't. Because if you go back and look at which was a wild and woolly team time trial last week, well, this is, again, polar opposite, as we've got Zwan off the front right now. Again, you always wonder what is going on with these attacks, and are they trying to set the table for riders to come up and join, Matt, and make it a real run? Because it's going to take 4 or 5 riders working together at this point. Again, a little over 38K of total racing today. So you can see with about 15.5 kilometers of racing remaining, one solo rider trying to hold off this field. You're like Don Quixote. It's a big ask, but again, we always say it's kind of almost like a suicide mission. But you know, racing wouldn't be racing. Imagine if riders just wanted to just sit in the bunch and just conserve energy. Of course, that is an important thing to consider, but we do need riders to go on the offensive. And Zwan has got a couple of seconds lead here. Heart rate hovering around 162. He's having to push out, you know, at least 1.5 watts per kilo more than the group behind. I mean, riders can just roll on the front, then roll back, saving lots more energy. That's why the bunch moves so much more, not so much quickly, but it can move quickly when it needs to. The bunch just moves far more efficiently than one solo rider out there who just has to continue working without any rest. But Tibor Zwan, we know the Dutch racing team finished strongly last year, and of course they had individual wins courtesy of Mako Voits. They're a team that know what they're doing. They really are. But I'm kind of surprised that maybe it is one of those moves where he's expecting some riders to come across, and that does happen in racing. You go clear, expecting to be joined by somebody, and then it doesn't happen, and it's like, what do I do now? I'm kind of committed now, so I've got to keep on riding. So there's one here, putting out, still hovering around 5 watts a kilo, but his lead's gone up 3.3 seconds. This is a solid ride here. Yeah, you feel lonelier than a stag date at prom when you're out here alone. You know, you really wish you had a date because no one wants to do this alone. I mean, you've got the hammer and tongs out now. Just look at the numbers, right? Zwan has been staying over 5 watts per kilo here, that's an uncomfortable territory to be in, while all the other riders sitting back in that group are ranging, you know, right around 3 to 4 watts per kilo. That is a massive, massive difference. You know, I'm looking at it, Matt. You know, the way the points have been distributed, yeah, I get it. PO Auto Ceramic Speed sitting on 21 points, and they've got 3 or 4 teams that are within just a couple points of them. That distribution, however, leaves it wide open for, let's look at a team like Insured presented by Pedal Power. They have 2 riders that could go top 5 today. If they really have their day and time to sprint perfectly, Tom Thrall and Brian Hodges could upset that proverbial apple cart because there's a lot of points there. So, again, if you have gone conservative out here, look how it's stringing out now. This is a big pressure moment, Matt. We're in with Tibor Zwan now. This is what that chase has done. He lit the fuse. I'll give him credit for that. Racers make the race, and Tibor, you certainly played your role, but we are Grupo Compacto. Hal Davies, the Welsh rider, has moved up to the front. There's another Canadian out of Vancouver, British Columbia, Matt Usborn. He's a closer. That man knows how to suffer. No doubt about it. Spencer Segabruch. He's one of the Canyon riders that's now starting to insert themselves into the conversation, Matt. So the cast of characters changing a little bit up on the front. We've got another bonus sprint, and then our final sprint of the race here, where it all will be on the line. Buckle up. Here we go. We're down to 13.3K of racing remaining. This will go by very quickly here. It certainly will, Dave. As you said, coming up 2 laps done here. This is week 2 of season 3 of the Zwift Racing League. It is all about points. It is a points race. Points make prizes. It is the team that accumulates most of the points out on the road and at the finish that will win. Of course, there is the glory, the individual glory of winning the scratch race on the day. But more importantly, it's accumulating as many points as you can. And we do have 1 lap to go now. Back through the finishing arch. That is their final glance at the finishing arch in this more benign state. Next time through, they'll be thundering across to try and see who takes the win. But riders jostling for position here. Still a few kilometers to go now. The intermediate sprint on this course comes at around 6Ks in. And this is where the road just gently starts to rise as we look at the figure of Matt Osborne there. A bearded Matt Osborne, communicated up, of course, got his headphones stuck in. He's only got 7 ride-ons there. Come on, guys.
get on your Zwift companion app, get involved in the conversation and encourage these riders, because believe you me, this last lap is going to be very, very painful indeed. And Matt Osborne just sat on about 4.8 watts a kilo there, making it look relatively easy. And believe you me, not many riders could ride for very long at all at that sort of power. They are motoring along here, Dave. Up the drag now, well into our final lap, and we have another attacker. One solo rider, and I think it's Howell again. Howell Davies making his mark. Matt Usborne is out on his patio in a high-rise in downtown Vancouver, one of the most modern cities in the world, Matt, a place I'm sure that you would love up there in Canada. Boy, you know, the Canadians have been all over the front of this bike race on various teams out here today. Restart Racing has been strong, no doubt about it, but here we are in with Davies now, and you can see he's starting to open up that gap. This is the third rider that we've seen make this play, as now how over 3 seconds, so he's committed to this. And Joel Davies die het ook probeert. Moet echt wel een Lennart Teugels zijn om dit te kunnen volhouden. Die zit jammer genoeg in Spanje. Ronde van Valencia. Die gaan we volgende week terugzien. Zou dat kunnen? Voor 5 seconden voor het peloton blijven rijden. Ik vrees dat dit niet gaat lukken. Ondertussen gaan we weer de vulkaan gaan binnengaan. Dan gaan we naar die laatste sprint. Als ik goed gekeken heb, denk ik dat we nog 3 jongens daar hebben. Ik zie nu de naam inderdaad van Joni de Bok ook op het scherm. Ik denk dat onze 3 jongens, als er niet meer zijn, maar sowieso Joni de Bok, Stefan van Aalst en Gianni Koman zijn, want die 3 namen heb ik zien opduiken. De rest van het team is het een klein beetje gissen of dat er nog iemand bij zat. Maar laat ze maar als een duiveltje uit een doosje komen straks aan de aankomst. Toch een beetje beweging. Groepje dat zich licht afscheidt. 4 man die bij Davies komen. 2 secondjes. Maar het vraagt natuurlijk sowieso wel om een reactie in het peloton. Eentje die komt en ondertussen ook bijna heel het peloton dat terugkomt. We meteen weer de afdaling aanvatten. Dan gaan we op weg naar de laatste van 3 sprints. Na die sprint is het dan de aankomst. En die Koman hebben we wel al goed voorin zitten zien, maar nog niet zo super in die sprints. Dus hopen dat dat bewuste keuze is en dat hij alles zet op die eindsprint. 50 punten voor de winnaar. Kan dus hard gaan als je daar de sprint wint. Een beetje keuzes maken, maar de derde sprint komt toch wel redelijk snel op de aankomst. Moet een beetje durven gokken. Sprint overslaan en voor de aankomst gaan. Nu ook Joni de Bok weer goed voorin. Proberen toch ook nog andere jongens te spotten, maar voorlopig hebben we niemand niet meer gezien. En een kilometer, dan gaan we weer aan de gravel sectie beginnen. Yell Power ook. Weer iemand die een beetje voorsprong neemt. Maar als die cijfers zo meteen in het rood gaan op de gravel, dan is het onbegonnen werk dit. Maar we laten ons graag een keer verrassen. Wel een mooie kloof dat hij creëert. Natuurlijk is niet iedereen in de groep een sprinter. Als je geen sprinter bent, moet je natuurlijk je kaarten op tafel durven leggen. Ook al is het tegen beter weten in.
Een tweede aan, zie ik. De verte. Probeert een brug te slaan. Ja, we zijn op de gravel. Ik is benieuwd, deze twee jongens. Eén, of dat ze wel gaan samenkomen, want Katje is nog niet echt toe. Geeft toch wel aan dat die eerste jongen goed gas geeft. Zometeen gaat het hier weer naar die 3 en 4%. Dan gaan de rode cijfers daarachter weer opkomen. Is benieuwd als we achterom kijken. Zien we Nederlanders waan en hier is de rest al. Zo snel gaat het. Erop en erover. Movistar team. Laatste bocht. En we zijn weer allemaal samen daar. Kijk, en je ziet, Zwaan is meteen ook gelost. Gegokt en verloren. Wat moet je soms doen? Een paar van onze jongens passeren. Even kijken wat er hier gaat gebeuren. Italian Village, meteen links. Wind komt eraan. Ja, we zijn eraan begonnen. Kijken of ja, Mathieu de Kok zit er ook nog bij, zie ik. Dus dan zijn we sowieso al met 4 man. Even de plek momenteel, laagste plek. Kom op, Mathieu. Top 10 proberen te halen. Net niet, denk ik. Die de box zien we er nu ook ineens opduiken. Op plaats 6, even afwachten. De uitslag zien. We hebben daar dan blijkbaar toch nog 4 jongens. Ja, kijk een keer. Joni de Bok, tweede plaats. Die hebben we zelfs gemist. Knap, 9 punten. Ja, maar dan Mathieu dan waarschijnlijk net buiten die top 10 verzeilde nog. Deed lang mee in die top 10. Maar toch goed. Kan ons sowieso wel in die top 5 houden voor de ploegen. Gaan we zo meteen wel zien. Ja, dat komt eraan. Mooi. Derde plek weer. 5 punten met de eerste plaats en 4 punten met de tweede plaats. En alle punten gaan nu gespeeld worden aan de finish. En ik hoop dat het nu Gianni en Stefan waren die bewust hier niet echt meegedaan hebben en alles op die laatste sprint gaan zetten. Dat zou fantastisch zijn. Gianni Koman in 7e positie, dus die zit sowieso daar nog goed voor in. En we weten dat hij die sprint wel heeft. Met voorsprong onze sterkste, snelste man. De familie Koman in het echt op de wedstrijd is, dan weet je dat je sowieso niet meedoet voor de eerste plaats. Laat ons hopen dat dat vandaag ook het geval is. Ja, we gaan de replay zien. Dan gaan we even naar Joni kijken, die hier van voor moet zitten. In een blauwe trui. Ja, we zien hem hier zitten. In het midden. Mooi, en nog net zijn wiel gesmeten. Weer iemand die nog probeert de massasprint te vermijden. 5 kilometer, maar die gaan heel snel gaan. Nu komt het erop aan om een goede timing te voorzien. We gaan zo meteen even terug over de gravel. Dan duiken we in de tunnels. Dan moet je zien, wanneer we uit de tunnel gaan, gaat het weer 4-5% omhoog. En daar moet je al meedoen, want anders verzeil je heel snel achterin. Je moet daar toch al een halve cartouche verschieten. Als je dan daar kan blijven, dan zit je mee. En dan ga je ook meedoen.
Maar dan is het kwestie van de perfecte timing te proberen bereiken. Ben benieuwd. Ook op Shani en op Stefan voorin. Zou knap zijn moest Joni zo snel nog kunnen recupereren van de sprint daarnet. Het is nu niet echt dat het stilvalt daarachter. Zestal seconden voor deze jongen. Nog 4 kilometer. Zou me verbazen, maar weet maar nooit. Vanaf dat we in die tunnel duiken hier zo meteen, gaat iedereen zijn positie willen zoeken. Wat voorin is natuurlijk, maar dat gaat natuurlijk ook het tempo verhogen. Iedereen blijft maar passeren voor voorin te blijven zitten. Tussen zitten we in de tunnels. Het is de laatste sectie voordat we aan de finish komen. Het heeft toch wel een mooie kloof ondertussen bijeengefietst. 12 seconden. Nog wel 3 kilometer. Maar als hij deze tempo kan aanhouden, dan zit het er misschien wel eens in. ...14 seconden. Uit de tunnel zal een heel belangrijk gedeelte worden nu. Daarachter echt gaan aanzetten en in de rode cijfers gaan, kan die 12 tot 14 seconden zo gehalveerd worden. Maar als die boven nog altijd meer dan 10 seconden heeft, dan zit het er wel in, denk ik. Gaat sowieso, denk ik, toch wel meer dan 5, 6 seconden moeten hebben voor de sprint eraan komt. Maar u ziet het, niemand te zien daarachter. Strafstaaltje van deze jongen uit Canada. De jongens ook weer opschuiven van voor. Ertussen binnen de 2 kilometer. We gaan zo meteen de tunnel uit. En dan gaan we zien. We zien daar wel reacties ondertussen voorin. Moet ook wel, als je nog wil winnen. De leider die gaat nu uit de tunnel. Ziet het aan de hellingsgraad, 10%. Het peloton gaat nu beginnen aan die sectie. Naar de kilometer. Je ziet hem nu rijden, rechts op de kaart. Gaat toch nog heel spannend worden. Hij mag totaal niet stilvallen en we gaat die 470-80 watt moeten houden, tot aan de meet, op zijn minst. Ik denk zelf dat er nog dat is nog een andere rijder die daartussen zit. Dat ziet er heel goed uit. Je ziet wel in de verte het peloton, maar die gaan nooit meer terugkomen. Zometeen gaat hij rechts en dan gaat hij al op weg naar de finish. Een tweede renner die probeert. En hier is dan het peloton die de bocht pakt. Maar die gaat
Die gaan tekort komen. Nu zijn we eens benieuwd of dat we toch nog iets kunnen doen van voor. Sprint is begonnen. Oei, oei, ik zie niemand komen op 2 seconden. Oh, dat gaat nog spannend worden. Ollie Jones, die gaat er nog voorbij. Met 100 meter te gaan. Wat jammer. En misschien de rest ook nog. Oh. Stefan van Aals zie ik daar ook zitten. Ik heb niet helemaal opgelet. Heel jammer. Wat een inspanning. En dan op 100 meter van de meet voorbij geknald worden. Heel mooi om naar te kijken. Maar de jongen op zich zal wel balen voor het moment. Eens kijken. Niet meteen iemand van ons te zien, maar ik zag nogthans de naam van Stefan van Aalst opduiken. Misschien krijgen we nog een tweede slide. Jongen, dus zo lang op kop heeft gereden. Alsnog negende, maar dan gaat hij toch niet heel zet mee zijn niet meer, denk ik. Kijken of dat we nog meer van de uitslag te zien krijgen. Uit de top 10. Ook de ploegen. Even het woord weer aan de Amerikanen geven. This is Ollie Jones in his pain cave. He's gone very, very deep indeed. I mean, this sport of ours is such a beautiful sport, Dave, but it can be so cruel, but so spectacularly exciting at the same time. But it's all about timing your effort. And this man, Ollie Jones, well, he did that to perfection. I mean, who'd have thought with 500 meters to go, this man would emerge the winner, but he has. Yeah, he turned himself into a wattage cottage. There's no doubt when you talk about Ollie. Matt, do we call that a sprint finish? Because that was without a doubt the most fantastic finish that I've seen. Ultimately, it was won in a sprint, but that was a catch of a solo break with a sprint right behind it, literally a millionth of a second behind it. That, ladies and gentlemen, is what we've been hoping you would enjoy on ZRL. Today's, I still have goosebumps. I guess you call it chicken skin, whatever it is. I'm affected by that race, no doubt. And I see a lot of folks online chiming in as well. To all the Gianni Koman op plaats 13. 18 punten. Maar ik kan verkeerd zijn, maar ik heb Stefan gemist en ik ben wel zeker dat ik die toch wel voorbij zag komen. Ik denk zelf dat hij die eerste leider ook nog passeerde, dus we gaan toch nog een beetje afwachten. We gaan de replay zien en misschien zien we hem dan zitten. Dus opletten, we gaan een blauwe trui spotten. Ik ga eveneens zijn naam ook opduiken. De rechtse kolom, dus bijna zeker dat hij er toch ergens voorin zat. Hier gaan we zo meteen Ollie Jones zien opduiken. Daarachter kijken, Ollie Jones gaat er voorbij. Maar net voor de meet gaan er nog een paar komen. Die er voorbij gaan. Dan gaan we even kijken. We zien daar wel degelijk, denk ik, op een 5e plaats of zoiets iemand van ons zitten. Dan zei ik mij goed mis. Gaan we het hier beter zien. Ook de Movistar trui is blauw. Even goed kijken. Ah, hier beter. Een beetje gokken, maar. Jawel, dat is zeker iemand van ons, sowieso, die 4e wordt. Dus ik denk Stefan van Aalst 4e, dat zal nog wel gecorrigeerd worden.
Ik denk dat deze lijst niet helemaal juist gaat zijn. Gaan we een beetje afwachten. Voorlopig staan we 8e. En ik ben bijna zeker dat Stefan van Aalst daar helemaal voorin zat. En dat hij misschien wel 25 punten pakte daarmee. Of misschien zelfs meer. Helemaal voorin pakt hij er 50, 45 en zo naar beneden. Dus als hij wel degelijk 4e of 5e werd, dan heeft hij heel wat punten. En dan gaat onze ploeg direct in 20 of 25 punten meer krijgen. En dan ziet u zelf waar we naartoe gaan. Dan gaan we zo naar die top 5. Nog eventjes afwachten. Maar ik denk dat we sowieso in die top 6 zouden moeten komen. In ieder geval, het was leuk om te zien. Ik hoop dat jullie ervan genoten hebben. We zien jullie graag terug volgende week. Is het denk ik weer een scratchwedstrijd. De New York Com. Dan zien we ook Lenner terug. En de New York Com is wel iets voor hem, denk ik. Laat ons daar weer naar uitkijken. Dank u voor het kijken. En tot